Het was ook geen droom, vader. Ik heb haar ontmoet, hoor. Prinses Aurora? Goeie hemel, ga mee naar Stefan, dat moet hij weten. Wie spreekt er nou over Aurora? Ontken je nou maar niet. Je zei ik dat... zei, ik bracht zojuist een bezoek aan mijn meisje. Ik weet niet wie ze was. Een boerenmeisje, denk ik. Prinses! Nou, vader, je bent wel ouderwets. Dit is de 14e eeuw immers. En vandaag... En vandaag ben ik nog koning. En ik gebied jou tot inzicht te komen. En te trouwen met wie ik wil. Precies! Tot ziens, vader! Nou voor de donder, wie haalt het nou in zijn hoofd om op stap te gaan in dat verdraaide bos alleen? Je had er niet moeten laten weggaan. Luister, pap. Ik ben niet warts, kindermeid. Alle donders, ik ook niet. Maar ik nam hem aan. Adopteerde hem, kan men zeggen. En als zijn pleegvader ben ik verantwoordelijk. Elinor! Die Pellinor, welkom ouwe jongen. En wat is dat dan wel voor nieuws uit Londen, hè? Groot nieuws. Wat een grappig klein hoopje. Oh. Hoepelop. Dat noem ik fraai. Baloo krijgt klapjes. Ik vraag me af waarom, hè? Hela. Bemoei je niet met me. Jij bent een klein beetje boos op Baloo de beer. Als je van beren leren kan, van slimme beren leren kan, is dat iets wat je echt proberen moet. Hé, Geertje. Jammer dat je het niet gezien hebt, zeg. Je had het eigenlijk moeten zien, hè. Hoe ik met die streepjes dat de vloer heb aangeveegd. Dan zal ik jou eens wat zeggen. Wij horen bij elkaar. Dat huis daar beneden op de hoek is het huis van de familie van Dalen. En Peter Pan is naar dit huis gekomen omdat hier mensen wonen die op hem gesteld zijn. Mevrouw van Dalen bijvoorbeeld. George, schiet nou toch op. We kunnen echt niet te laat komen op dat feest. Mevrouw van Dalen houdt van kinderen. En dus ook van Peter Pan. We moeten oppassen. God, dat scheelde geen haar. Ah, ga weg. Doe niet zo mal. Geen enkele pijl is toch ooit raak? Oh ja? En wat is dat? Ik ben de hertog van Piccalini. Stik je toch niet naar mij uit, ventje? Door lucht, hoogheid. Mag ik nu even uw mollige hand? Kril en broer weet nergens van. Ja, zijn eigen broer weet inderdaad. Letterlijk van de prins geen kwaad. Ja, dat is aan de hand in Groot-Brittannië. Hey! Wat heb je me laten schrikken? Ik dacht, nou is hij echt... Naar majesteit, vermoorden! Zwijg! Je weet dat ik verschrikkelijk straf. Ja. Blijf eraf! Dat is vergif! Aardstralen, het is een heks. Dacht ik het niet. Het is een vrouw! Vrouwen werken ondermijnend. Wij werken ook onderin een mijn. Kaatvrouwen. Onrust. Het zal me niet verbazen als ze morgen ook nog twee roze strikjes in de baard wil. Jullie steken een uur in de witte dinges. Oh, de kolonje. Oh, ja. Ja, mijn soldaten. Weldra zal de zwarte toverketel van mij zijn. Nee, maar wat een moedig en sympathiek stelletje. Een varkensjongen, een keukenprinses en een mislukte minstreel. Misschien interesseert het jullie te vernemen wat het lot voor jullie in petto heeft. Oh nee, niet door! Koekoe, konijn, ik ben tijgertje. Niet hij met een... Hou op! Oh, ik wil het niet meer horen, mijn tuin. Hij zag hem net. Zo netjes uit. Ja, vieze tuin. Vies. Hoe durf je dat van mijn tuin te zeggen? Waarom hou je niet op met dat stomme gespring? Goed, hè? Dat kan ik heel goed. Tijgertje hou van springen, buiten over de grond. En tijgertje stuit het niet vierkant, tijgertje stuit er rond. Ze huppen, hippen, veren, wippen, toinken, tonken, toink. Koeien die loeien en leven die brullen, maar tijgertjes zeggen koing. Koing, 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 koing. Erg genoeg dat ze met mensen aanpakt, maar nu wil ze er ook nog eens heen. Rami, meer hout. Ik werk al zo vlug als ik kan. Dat is dan niet vlug genoeg.
Dummy, geef mij die hamer eens aan en tante Peter graag. Doe ik. Ik bedoel, help me met hameren, domme beer dat je bent. Maar ik deed wat je zei. Cubby, hier houd. Vlug wat, ja. Hup, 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 hup. Oké, jongens, hou ermee op. Hou op! Wat is er met jullie aan de hand? Maar snap het dan toch. Shice kan hier elk moment zijn. En ik heb geen... Oh, nee, nee. Wat is dat? Dus daar was je de hele tijd. Zo te zien heb je het niet slecht getroffen, Oliver. Jouw baasje besteedt waarschijnlijk meer geld aan kattenvoer dan wij aan eten in een maand. Hij zal zich wel zorgen maken om... Ah, je hebt me diep teleurgesteld. Ik weet het. Je had dood kunnen zijn. Je bent ongehoorzaam geweest. Bovendien, je bracht Nala in gevaar. Ik wilde gewoon net zo moedig zijn als jij. Ik ben alleen moedig als dat nodig is. Simba... Moedig zijn betekent niet moeilijkheden opzoeken. Simba, je bent mij vergeten. Nee, hoe zou ik? Je bent vergeten wie je bent en daarom vergeet je mij. Kijk naar jezelf, Simba. Je bent meer dan wat je geworden bent. Niet. Jij moet onthaasten. Je werkt jezelf nog dood. Om je dood te lachen. Mijn zoon, mijn kleine Hercules. Hey, kalm aan, jochie. Waarom zo'n haast? Na al die jaren begroet je zo je vader. Vader? Je wist niet dat je een beroemde vader hebt, hè? Een ware held wordt niet beoordeeld naar zijn kracht, maar naar de kracht van zijn hart. Eindelijk... Mijn zoon, kun je thuiskomen?